Want de Jouters hebben nog altijd ambities en die mat in de tweede helft van de competitie stal krijgen. MVV, het is de virtuele nummer 1 in de Jupiler League, is een geduchte tegenstander. Hier is de vrije trap van Essayas. Het middenwerken terug Mark Dijkstra en is der Van Hiefte. Maar het schot op de binnenkant van de peel. Der zwijnt Cambuur in de beginfase van de wedstrijd. Tom Van Hiefte, de onvierder van MVV. Hier gaat diezelfde verdediger Mark Dijkstra op avontuur. Als die schot gaat verloors. Maar het weer wel de onleiding van Cambuur om het heft in handen te nemen. Maar soms prima voetballing. Binnen de Jouters staan gewoon de betere on MVV. Maar ook dit schot van Keurentjes gaat correct verloors. Maar de trainers die zeggen dat het wel redelijk goed zit daar in Maastricht. Zo nou en dan toch, MVV, hier weer met Essayas. Kapt de bal uit, maar zit ook nooit. En dan een opmerkelijke wissel in de 29e minuut. Het weer de laatste actie van Essayas. Hij werd eruit hellen, Smeets werd eruit hellen. En Daarden en Braken komen in het veld. Het giet de trainer van MVV, René Trost, net nooit zin. Hier een prima mogelijkheid nog voor de Maastrichtenaren via Knops. Maar die zit heel goed. En zo houdt Cambuur prima de 0. En kan het zelfs op ziek naar de onval om die bevrijdende treffer te vinden. Hier, Mai Bakker in het 16 meter gebied. Die gaat onderuit en Skiertjochter Bossen is heel resoluut. Hij houdt de penalty en hier terjocht on Cambuur. Erik Bakker miste nog nooit een penalty voor Cambuur, maar nou wel. Rebound, ek net voor hem. En zo bleef het 0-0 in Maastricht bij een haatrol van keeper Castro. Hij pikt de penalty van Bakker er prima uit. In Sabelien het Cambuur net voor het goede spul in Maastricht. En mag het nog oppassen dat de Maastrichtenaren net maar een vreemde onval, zoals dit er in is bij Gelieks, toch scoren kunnen. Wat aparte actie van keeper Telgenkamp. Martijn van der Laan houdt de halle koel. Maar let op, hier komt de combinatie van Barto, met Bakker en dan maakt het de middenvelder Sien Vlater van Nieskijk goed. Hij zet Cambuur in de 81e minuut op een 1-0 vastsprong. Eerst na die panel was het natuurlijk ontzettend balen, maar dan probeer je er zelf overheen te zetten en dan toch een beetje in je hoofd van dit wil ik goed maken. En ja, zo gebeurde het, dus dat was heel mooi. En het wordt nog mooier voor Cambuur in Maastricht, want de Jouter die zet er nog even on. Hier de onval. Bal komt bij Martijn Barto. Die zucht dus even om hem heen. En zit dan maar van 1,18 meter. En daar zit keeper Castro er net echt lekker uit. Maar hij telt wel. 2-0 voor Cambuur. En dan zit de oorwinning in de knip. Castro hier wel wat meer dan kennen. Laatste onval van MVV. Kopbal nog van Braken. 2-1 wordt het nog. Maar de verzinnen winst is voor Cambuur. Ik denk dat het heel erg verdiend is. Als je de eerste helft bekijkt, ik denk dat je 40 minuten lang dominant bent geweest. De wedstrijd onder controle hebt gehad. We hebben een aantal goede mogelijkheden niet in kansen omgezet, omdat we heel slordig in de eindfase waren. Maar ik denk als je de tweede helft ook weer ziet, vond ik hem wel wat rommeliger. Dat wij absoluut de verdiende overwinning hebben gehaald.